Dit weekend is het Nationale Moenenweekend, maar iepen dagen. Vanwege het minnenwaar in het joert nog geen warm. Toch ben ik in Friesland 100 moen te bezichtigen. Ligt deze Amerikaanse wienmotor op het Jerveen. Hij en zo'n koning hem restaureert en daar hebben ze zo'n 4 jaar roedien. Achteraf hebben ze misschien wel een beetje op station, maar dat, in vrijwillige tijd kost het dan al een berg tijd. Maar doe je vooral om geld te besparen? Het is voornamelijk om geld te besparen, ja. Dus we kunnen niet nou heel genereren om het gewoon uit te besteden. En dan komt bij mijn zoon en ik hebben dat samen doen en wij vinden dat ik wel leuk werk. Dus op die manier hebben we dat oppakt en hebben we hem gerestaureerd. En wat weer er zo leuk aan? Nou ja, restaureren. We hebben vroeger als jongen heb ik hem vaak uit de wind draait. Hij stond altijd bij Wiesheid in het laan. En wij interesseerden wel wat voor techniek, dus vonden we het wel leuk om te doen. Authentieke delen van de moenen uit 1930 is zo vol mogelijk behouden. Moenen de Polen bij Dronriep is bekleed met actiezeilen van de vogelbescherming. Nou, de Redderrijke Weide is een opgezette campagne van de Vogelbescherming Nederland. En met de bedoeling om dus wat meer aandacht te vragen voor de weidevogels in het algemeen. En het heeft ook te maken met het feit van hoe tegenwoordig met landbouw wordt omgegaan. En er blijkt er dus weinig ruimte te zijn voor de weidevogels. De moenenvrouw wordt generaal nogal behouden. Ik ben net gauw voor actie op de moenen zelfs, hoor. Nee, niet helemaal. Er wordt natuurlijk ook wel met argusogen naar dit soort dingen gekeken. Maar ik ben wel iemand om dit soort acties wel... Het moet wel in relatie zijn met een molen. Ik bedoel, we gaan niet met een logo van een of ander groot commercieel bedrijf draaien. Maar in dit geval voor de weidevogels, en we zitten natuurlijk in een vrij weidelandschap, is het natuurlijk een prachtig mooi geheel. Dus, en dat bijten elkaar ook niet. De moenen zal 30 uur draaien, de zeilen blijven nog een maand lang hingen.